Toch dat het gebeurt, zullen het ook bij oorenskwallen, zullen ze daar aan denken zetten worden. En zullen ze denken van, hé, ja, hoe zit het eigenlijk met mijn collega Jerre? Wat heeft die dus op zijn computer of wat doet hij in zijn vrije tijd? Bij Sedin binnen ze botskrokken van de Bernepornozaken deze mannen op basiskwallen in Friesland. Een leerkracht van de Van Kleffenskwal op het Jereveen zit nog vast omdat hij douchen de band fotografeerd hebben zoeken. En juist werd bekend dat de skwalmaster van de Lietse Wieman in Twiesel vertocht werd van bezit en verspreiding van tienduizenden Bernepornofoto's. Dat had grote impact op de band. De band die raakt een stukje vertrouwen, denk ik, in de mensen raakt ze kwijt. Ze hebben, denk ik, deze leerkracht graag mochten en fijn les van hem gehad. En dan komt er niet een zaad dichtbij dat mijn eigen band het ook komen zoen, die zo'n helemaal van de vrouw wezen. In Friesland binnen haast 400 basiskwallen, met relatief een soort juffen en een paar masters. Om zaken als Berneporno te ontdekken of zelfs vat te komen is net het waan, zitten ze bij onderwijsadviesbureau Sedin. Het is net helbaar, lijkt het mij, om iedereen te screenen. En met name net op hun privéstukje. Je kan wel zien waar je een werken hebt en wat er gebeurd is. Maar wat mensen privé doen is privé. En ja, dat lijkt het me net dat je als directeur vreemd van vanuit je buis komt te werken, maar even op je computer tussen. Vol zal Sedin het onderwerp prioriteit Jan. Op dat zullen de meiwerkers in de leerlingenzorg, maar alle directeuren van skwallen praten over het probleem.